De meerwaardetax. Sinds 2026 de grote angst van beleggers. Vlak voor het begin van het jaar verkochten velen daarom nog snel hun aandelen en zelfs fysiek goud. Maar wat is die meerwaardebelasting eigenlijk en geldt die ook voor jou als belegger? We vragen het aan onze expert, Philippe Gijsels, hoofdstratege bij BNP Paribas Fortis. Philippe, eerst even dit. Wat betekent die meerwaardebelasting eigenlijk in eenvoudige woorden? Nou, eerst en vooral dat het heel veel commotie heeft veroorzaakt. En twee natuurlijk dat er wat rare dingen gebeuren. Want ja, mensen dan inderdaad zaken beginnen te verkopen vorig jaar nog, in 2025. Terwijl eigenlijk de meerwaardebelasting pas ingaat van 1 januari 2026. Nu, voor alle duidelijkheid, het is nog niet helemaal gestemd. Dus er kunnen nog altijd wel wat verrassingen opduiken. Dus alles wat ik hier zeg is een beetje onder voorbehoud. Maar het idee is, een meerwaardebelasting, het woord zegt het zelf, je gaat 10% meerwaarde betalen op de meeste activa. Oké, en worden die belastingen dan automatisch ingehouden door de bank of moet je dat zelf regelen? Wel, daar gaat een bepaalde keuze zijn voor zover we het nu zien, de zogenaamde opt-in en opt-out. Als je voor een opt-in gaat, zeg je tegen de bank, oké, hou maar alle winsten meerwaarde in. Opt-out zeg je, ik ga het zelf in mijn belastingsaangifte doen. Nu, dit gaat voor de meerwaarde. We moeten er ook bij nemen, daar is natuurlijk een vrijstelling van €10.000 per persoon, dus voor een gezin 20.000 waar je niet op betaalt. Dus dat ga je sowieso via belastingen gaan recupereren. En er is ook een mogelijkheid, want spijtig genoeg zijn niet alle beleggingen succesvol, ook een mogelijkheid om minwaarde in rekening te brengen, ook via je eigen belastingen. Nu, mensen zullen dan vragen, ja, liefst opt-in, opt-out. Opt-in kan je zeggen, ja, de bank doet het voor een stuk, niet alles, maar doet het voor een stuk. Dus het is opgelost. Maar natuurlijk, dan moet je ook weten, als je dat doet, dat je je belastingen onmiddellijk betaalt. Dus dat je eigenlijk wat gaat voorfinancieren. Als je het via de normale, gebruikelijke belastingsweg doet, dat je pas 2 jaar nadien gaat betalen. En natuurlijk, er is tijdswaarde van geld. €1 vandaag is geen euro binnen 2 jaar. Moet je daar dan rekening mee houden als belegger? Moet je je beleggingen dan anders aanpakken? Wel, de gouden regel is hier, en daar geloof ik heel sterk in. Eigenlijk zou wat belasting je ook betaalt, dus een meerwaardetax of roerende voorheffing of wat dan ook, geen impact mogen hebben op de beleggingsbeslissing die je neemt. De beleggingsbeslissing neem je omdat je ergens een bepaalde strategie hebt bepaald om in fondsen te beleggen geleidelijk aan, dat je individueel aandeel hebt gekocht, wat je ook gekocht hebt. Je beslissing daar rond om te kopen of te verkopen zou niet mogen afhangen van de belasting. Dat is iets wat er bovenop komt, maar als je dat begint te doen, dan denk ik dat je niet goed bezig bent. Want wordt het dan bijvoorbeeld interessanter om te kijken naar lange termijn sparen of pensioensparen, omdat die niet belast worden? Wel, dat zou ik dan wel doen, want dat is natuurlijk ook een beleggingsbeslissing, maar die zijn fiscaal dan natuurlijk heel vriendelijk. Dus als je daarom mee begint, ja, dan ben je van dat stuk al af. Dus dat is eigenlijk geen free money, maar dat is dan een stuk wat buiten de belastingen valt. Dus doe dat zeker. Ook als je zegt, ik ga in een fonds beleggen, wat wij eigenlijk een soort takfonds noemen. Een fonds waar eigenlijk alle activa in zitten en waar de bank het voor jou beheert. Dan kan je daar natuurlijk 20, 30 jaar gaan in blijven inzitten. En dan natuurlijk moet je op het einde ook wel belastingen betalen. Maar als je bijvoorbeeld individuele dingen koopt, wordt je iedere keer belast als je iets verkoopt. En dat betekent eigenlijk dat er iedere keer een stukje afgeroomd wordt. Als je in iets zit waar het lang blijft zitten, betaal je ook wel op het einde. Maar dat betekent dat al die stukjes die je tussendoor belastingen zou moeten betalen, dat die nog gaan opbrengen over heel die periode. Dus in die optiek kan misschien een soort dakfonds, een algemeen fonds, wel een goed idee zijn. Oké, en misschien tot slot, is het maar eerlijk dat die winsten op beleggingen eigenlijk belast worden? Wel, het is niet aan mij om te zeggen of dat eerlijk is of niet. We betalen liefst zo weinig mogelijk belasting allemaal. Dat is een realiteit waar we met z'n allen mee geconfronteerd worden. Nu, en ik begrijp de polemiek daar rond, want er wordt al heel veel over gepraat natuurlijk. We betalen niet graag belastingen natuurlijk. Maar aan de andere kant kan je het ook zo bekijken. Als je een meerwaardebelasting betaalt, betekent het tenminste dat je al winst gemaakt hebt. En dat is waarschijnlijk toch ook goed nieuws. Oké, super. Heel erg bedankt voor de uitleg, Graag Philippe. gedaan. En als je meer wil weten over de meerwaardetax, dan kan je alles terugvinden in onze HBVL-app in de column van Philippe. Bedankt voor het kijken naar deze video. Wil je de uitleg van onze expert nog eens nalezen? Dan kan dat in de HBVL-app. Heb je een vraag voor een van onze experten? Dan kan je die achterlaten in de reacties hieronder.